Betreffende man bij het opladen in Burgum krijgt van vertrek. Oh, dit lukt wel, hè? Ja. Ja, die kan hartstikke mooi zijn. Daar gaat hij. Waarom reed je hem nog net met de auto die kant op? Nee, nou, maar we moeten wel een beetje sparren. Hier, als we daar in de bergen binnen, dan krijg je er genoeg op een hoed, dacht ik. Nee, dat waar ik eigenlijk net onder. Pieter had foto's van de roze auto al zien op internet, maar zelfs nog net in het echt. Dat de hutfietser van de Harkema al lang niet meer in de roze trui fietst, maakt het de man niet uit. Maar weet jou, het is een roze auto Pieter Vleugels. Hier leeft nog wat, ik is nog een beetje onbekomen. In zijn per dagen zit er wat uitrusten. En hier wil misschien ook wat leuks zijn werden, maar ja, het zou heel mooi zijn als er bij ons komen vanzelf. Als er bij jou komen, maar hier weer voorop mijn groepje. Nou, dan kunnen we wel even extra stimulantie aan om even omhoog te raden. En Frankie kan aardig erin, daar misschien iemand een drukke aan kan. Ja. Dan gaan we tanken en wat boodschappen halen. Je mijn Pieter ook wel hiervan, dacht ik. Zo, ik ga erin. En dan gaat de man op naar Eerstenrijk. Het ze vreed Pieter de Groos Klokner op razen zullen.